Nou, Monique, wat zie je er prachtig uit. Raffen, de wilde beesten, kom uit je zwembad. Rest op bouwen. En nou ja, qua beweging zijn we ook een beetje Welkom beste kijkers van Omroep ZVL bij een nieuwe Aan Tafel. We zitten vandaag bij Alpaca World te Coewacht. En bij mij aan tafel iemand die kan vertellen over het concept nieuwe markten in de gemeente Hulst. Zou u zichzelf even kort kunnen voorstellen voor onze kijkers? Tuurlijk. Bas Greffinger. Ik zit hier namens eigenlijk een nieuw opgerichte stichting. De Stichting Hulsterse Markten. Vorig jaar zijn we eigenlijk met wat jonge ondernemers, voornamelijk vanuit de horeca, maar ook een beetje vanuit de marketing, hebben we het op ons genomen om de oude kerstmarkt zoals die vroeger in Hulst was weer opnieuw leven in te blazen. Dat was een daverend succes, ook met dank heel veel aan de gemeente daarvoor natuurlijk. En toen in een evaluatie kwamen we eigenlijk tot de conclusie dat het misschien ook wel leuk zou zijn om dat in de zomer door te zetten. De zomer is natuurlijk een wat rustigere periode, zeker wanneer de vakanties zijn. Maar dat maakt niet, of dat zou niet ervoor moeten zorgen dat er niets georganiseerd wordt natuurlijk in de stad. Ja. Ja, dus eigenlijk die kerstmarkt die smaakt eigenlijk wel naar meer. Ja. Als ik het goed heb begrepen, gaan jullie ook meerdere markten organiseren komende zomer. Klopt. Deze zomer gaan we 3 markten organiseren. Toen ons werd gevraagd hoe we ermee door wilden gaan, kwamen we eigenlijk snel tot de conclusie dat we dat niet per se heel goed wisten. Je wil iets neerzetten wat op de lange termijn natuurlijk iets op kan leveren. Ja. Dus we hebben verschillende concepten uitgedacht. We gaan het ook op verschillende dagen in de week doen. Ook om te kijken wat dat voor effect heeft op de winkeliers en de horeca. En natuurlijk de marktkramen zelf. En verschillende thema's. Dus ja. En hebben jullie al een beetje duidelijk welke thema's jullie willen gaan gebruiken? Zeker. We gaan beginnen met een oud-Hollandse braderie. We denken dat het een mooie laagdrempelige vorm van markt is eigenlijk. Waarbij iedereen zich mooi welkom moet voelen. Zowel als het aankomt op de foodkramen, als het aankomt op gewoon de marktkramen. En als het aankomt op wat de winkeliers en de horeca zelf kunnen betekenen natuurlijk voor de markt. Ja. Denk verder aan veel vertier ook voor kinderen. Springkussens. Iets in de trant van een goochelaar. Andere vormen van animatie natuurlijk. Dus dat is de eerste. Daarna hebben we een beachmarkt of een beachthema eigenlijk aan de markt gekoppeld. Dat is dan op een vrijdag 7 augustus wordt dat. Op die markt proberen we eigenlijk het strand naar Hulst te halen. Ja. We liggen in het mooie Zeeuws-Vlaanderen natuurlijk en er zijn heel veel hele mooie stranden. En nu ook eentje in de binnenstad van Hulst, op een bepaalde manier ingevuld natuurlijk. Dat is op een vrijdag. We verwachten dat dan de aanloop voor de horeca misschien iets hoger is. En de aanloop voor de winkeliers misschien wel terugzakt. Maar goed, dat is iets wat we kunnen gaan uitzoeken achteraf. En aansluitend zullen we daar dan ook een klein tussen aanhalingstekens feestje van proberen te maken in de binnenstad. Ja. Om voor de jeugd ook weer aantrekkelijk te maken. En dan de derde heeft als invulling eigenlijk Ibiza. Dat is omdat er een heel goed lopend concept van Ibiza-markten eigenlijk door heel Nederland gaat. Okay. Sluis heeft er ook een aantal per jaar. En we hebben eigenlijk aan hun gevraagd aan die organisatie gevraagd om dat ook 1 keer in Hulst neer te zetten. Ja. Dus dat geeft dan de invulling aan de grote markt. En dan gaan we aan de bierkaai en de vismarkt dat weer op een andere manier aankleding geven. Ja. En je kaart hem net al een beetje aan, die samenwerking met de ondernemers van Hulst. Hoe ziet die er eigenlijk uit? Nou, dat is eigenlijk essentieel voor het hele marktconcept wat we doen. We proberen dat aan de ene kant uit te dragen, natuurlijk naar de bezoekers, om naar Hulst te komen vanwege het leuke wat we organiseren. Maar we proberen ook heel erg te faciliteren in het samenwerken van de ondernemers. Ja. En als je kijkt naar de afgelopen kerstmarkt, wat daar enorm heeft bijgedragen aan het succes, is dat heel veel winkeliers in de Gentsestraat en de Steenstraat en ook de horeca zelf ook met een kraam voor hun winkel stonden. Ja. Dat geeft natuurlijk al heel veel invulling. Dat is een makkelijke manier van invulling. Maar als zij hun deuren open houden in zo'n avond, dan is zo'n stad direct 10 keer gezelliger dan wanneer er alleen maar normale kramen staan natuurlijk. Ja. Dus die betrokkenheid die is eigenlijk echt wel essentieel. Het is iets wat we samen doen. Ja. Vandaar ook dat we dit nu vanuit de stichting hebben opgepakt. Ja, en jullie zijn inderdaad begonnen met die kerstmarkt. Maar wat maakt eigenlijk die kerstmarkt dan tot zo'n groot succes eigenlijk? Het weer natuurlijk altijd heel erg belangrijk, maar het melancholische heeft er enorm aan bijgedragen, denken wij. Die kerstmarkt die is een beetje, durf er geen jaartal op te plakken, maar zo'n 8, 9 jaar geleden voor het laatst geweest. Mensen die hebben er hele warme herinneringen aan. Ik heb het idee dat ik verschillende jaren wel gehoord heb dat mensen zeiden we zouden graag willen dat dat terugkomt. Ja. Denk aan de vuurkorven, de gezellige sfeer, gluwijntjes rondlopen en dat is eigenlijk ook gelukt om dat weer neer te zetten. Ja. Dank daarvoor groot ook aan de gemeente die het ons mogelijk maakte om de ondernemers te betrekken bij het geheel.
We konden toen heel makkelijk de kramen voorzien. Er was natuurlijk heel veel aankleding in licht en geluid, waardoor de straten gewoon één groot feest waren. En daar ook weer die samenwerking van de ondernemers die is belangrijk. Verschillende ondernemers hebben hun eigen initiatieven opgepakt voor die kerstmarkt. Speciale aandacht gaat bijvoorbeeld naar Café Boes, die eigenlijk zelf een intocht van de kerstman hebben geïntroduceerd. En we wisten helemaal niet wat er ging gebeuren. En die kwam met een van de enorme kraam de stad binnengereden. En dat zorgde voor veel vertier en vermaak in ieder geval. Ja. En hoe probeer je dat van die kerstmarkt nu door te vertalen naar de markten voor deze zomer? Dat is een goede vraag. Dat is iets moeilijks, omdat die kerstmarkt natuurlijk het melancholische had. Terwijl deze markten hebben iets nieuws. Mensen geven er allemaal een eigen invulling aan wanneer ze daar iets over horen. We proberen de koppeling met de kerstmarkt groot te maken. Dat mensen weten dat dezelfde mensen hier ook achter zitten voor het organiseren. Alleen het is moeilijk om dat heel sterk uit te dragen natuurlijk. Ja. We proberen gewoon de uitingen zo duidelijk mogelijk te laten zijn daarover. En op die manier het toch goed neer te zetten. Ja, want ik neem aan dat je dit niet alleen doet, dat er ook een organisatie achter zit. En ik ben ook wel eens benieuwd, wie zit er qua organisatie dan allemaal achter het nieuwe marktconcept voor Hulst? Eigenlijk zijn dat nu Armand Wouters, Henrique Wouters en Carlo Ras. Armand, Henrique en ik hebben samen een marketingkantoor. Carlo natuurlijk vanuit de Korenbeurs. Zoals gezegd, het is al een beetje bij de horeca begonnen, die kerstmarkt. En wij hebben daar onze schouders onder gezet en hebben gezegd dat we hier dus ook mee door wilden gaan. Ja. En wanneer zou voor jullie dan eigenlijk het concept geslaagd zijn? Als we onze lessen kunnen trekken uit dit jaar en voor volgend jaar met één concreet plan naar voren kunnen komen. En dat omarmd wordt nog voordat we de eerste marktkramen neerzetten. Dat mensen er naartoe kunnen leven. Dat het een mooie toevoeging is aan de zomeragenda van Hulst. Ik denk dat we dan een geslaagd nieuw concept hebben. En dan staat het ook, weet je. Dus dan kunnen we dat makkelijk gaan herhalen, kunnen we erop gaan uitbreiden. En daarvoor blijven we die ondernemers nodig hebben. Daar blijven de bezoekers nodig hebben. En de toeristen natuurlijk die hier ook in de regio zitten. Ja. En van die 3 thema's die jullie deze zomer gaan organiseren, is er 1 thema waarvan je zegt, die vind ik stiekem wel het leukste? Ja, ze staan allemaal heel erg op zichzelf natuurlijk. Thema technisch, als je kijkt naar de markten, dan denk ik dat de Ibiza-markt heel erg leuk is. Ik heb hun bezocht ook in Sluis, hoe ze dat daar neerzetten. Zij zitten heel strak op de uitstraling van de verschillende marktkramen. Dus ik weet gewoon dat er heel goed uit gaat zien in wat ze neerzetten. Ik denk dat zo'n braderie gewoon de gezellige sfeer natuurlijk met zich meedraagt voor de hele familie. Heel erg breed in het aanbod wat er natuurlijk is. En de beachmarkt heeft een hoge potentie voor gezelligheid natuurlijk, omdat dat op de vrijdagavond is. Ja. En zo'n Ibiza-markt, je kaart er net al aan, die is ook qua aankleding anders. Wat moeten we daar eigenlijk bij voorstellen dan qua aankleding? Het meest concrete wat ik daarover kan zeggen is dat je je natuurlijk moet laten verrassen. Maar we proberen binnen de thema's te blijven. We proberen zoveel mogelijk ondernemers erbij te betrekken om de aankleding zo goed mogelijk te maken. Maar voor het marktgedeelte zelf beeld je een Ibiza hippie-markt voor. En dat is toch wel een beetje waar het op neerkomt. De aankleding van de rest van de stad, dat gaan we nog zien tegen die tijd. Ja, want je kaart het ook al aan van er zijn 3 verschillende dagen, maar ook 3 verschillende tijdstippen. 2 verschillende tijdstippen. 2 verschillende tijdstippen, want het is dan, op welke datum zijn het dan en welke tijdstippen? Het is 23 juli de braderie, die begint om 4 uur. Dat is dan op een donderdag. Dan hebben we 7 augustus hebben we de beachmarkt op een vrijdag, die begint ook om 4 uur. En dan hebben we 23 augustus de Ibiza-markt. Die begint zo'n beetje rond 11 à 12 uur. De reden eigenlijk dat we dus die donderdag en die vrijdag hebben gepakt is om te kijken wat de impact daarvan op de winkeliers tegenover de horeca is. We denken dat zo'n zondag eigenlijk voor iedereen wel goed uitpakt. Dus dat is een zekerheidje. Maar het is natuurlijk ook wel leuk om de invulling door de week te doen voor gewoon het schema van de mensen. Voor de agenda van de mensen, moet ik zeggen. Ja, precies. Dat het ook met de waan van de dag zeg maar, daarop ingespeeld kan worden. En voor volgend jaar, wat de thema's gaan zijn, of er thema's gaan komen, hoe we de invulling gaan geven, dat weet ik niet. Het belangrijkste is om gewoon de lokale ondernemer mee te trekken. Die moeten er de kracht van inzien. Die moeten de uitingen aangaan en dan kunnen we er wat moois van maken. Ja, dan ben ik ook wel benieuwd. Hoeveel uren in de week zijn jullie hier dan mee bezig? Ik kan me voorstellen, het organiseren van 1 markt, dat het al de nodige tijd vraagt. Ja. Dat staan 3. Ja, we zijn er best al een tijdje weer mee bezig. Misschien leukst eigenlijk om te vertellen over de kerstmarkt vorig jaar. Dat is in oktober toen eigenlijk gevraagd vanuit de gemeente of er nog mogelijkheid was om dat te doen. 2 maanden tijd was een heel erg kort dag.
Maar omdat iedereen er zo in geloofde, kon er overal heel snel geschakeld worden. Ja. En toen is het mogelijk om dat in twee maanden tijd eigenlijk neergezet te hebben allemaal. Omdat we nu heel erg meer terug naar de tekentafel moesten om het conceptueel ook uit te denken, heeft daar in de voorfase veel meer tijd in gezeten. En zitten we nu eigenlijk in het uitvoerende, het neerzetten, het nog steeds zoeken naar kraamhouders, het nog steeds zoeken naar vertier en vermaak. Maar een hoeveelheid uren kan ik daar niet op zeggen, maar een mooie werkdag zeker. Ja. Ja. En als je één ding zou moeten noemen waarom onze kijkers er echt naartoe zou moeten gaan, wat zou dat dan zijn? Ik denk dat een markt op zich als concept een hele mooie uiting is qua bedrijvigheid, qua gezelligheid. En ik denk dat wij daar als Hulst een hele mooie invulling aan kunnen geven, omdat het een hele diverse stad is. Ja. En ik denk dat dat ervaren moet worden. Ik denk dat dat binnen de verschillende thema's steeds wel naar voren gaat komen. Als je daar rondloopt en je ziet wat er om je heen gebeurt en je ziet de gezelligheid en je ziet de initiatieven die mensen nemen om van iets wat eigenlijk samen neergezet wordt, allemaal bij te dragen om wat moois van te maken. Ik denk dat als je dat een beetje kan ervaren, dat daar iets heel moois achter zit. Ja, dat is prachtig om te horen. En ik denk met deze woorden dat we onze kijkers ook wel deels gaan overtuigen om er naartoe te gaan. Het zou fantastisch zijn. Ja, bent u nu ook zo nieuwsgierig geworden naar hoe deze markten er nu in werkelijkheid uit gaan zien? Wilt u nu zelf ervaren hoe het is om op de beachmarkt te zijn, de braderie of de Ibiza-markt? Dan zal ik u oproepen om er naartoe te gaan. 23 juli de braderie. Ja. Op donderdag. Donderdag vanaf 4 uur. Vanaf 4 uur. 7 augustus de beachmarkt om 4 uur. Om 4 uur. Op een vrijdag. Op een vrijdag. En dan 23 augustus de Ibiza-markt. Ja, vanaf een uur of 12. Vanaf een uur of 12. Nou, beste kijker, ik hoop u een van deze 3 dagen te kunnen zien. Dank u wel voor het kijken.